Dit programma is mede mogelijk gemaakt door de sponsoren van de Logos de Hoop Marathon Zeeuws-Vlaanderen. Goedenavond en welkom bij deze uitzending die geheel in het teken staat van de Marathon Zeeuws-Vlaanderen, die vandaag door ruim 800 atleten werd gelopen. Het is de 16e editie van deze marathon die jaarlijks wisselt van start- en finishplaats. Dit keer is de start in Hulst. Daar wordt een rondje gelopen over de vestingwal. Vervolgens trekken de deelnemers eerst door de Klinkse bossen, daarna langs de grens met België richting Koewacht, dan om Axel heen naar Terneuzen. Eerst nog oplopen langs de Ooteense Kreek en na dik 42 kilometer finishen op de markt. We gaan beginnen met een samenvatting van de mannenwedstrijd. Het commentaar is van Roeland van Vliet. 3, 2, 1... Dit is de start van de 16e editie van de Marathon Zeeuws-Vlaanderen. En kijk wat een mooi beeld. De hele markt van Hulst stroomt leeg. 850 atleten gaan van start. En het is al sinds 2018 niet meer gebeurd dat een Zeeuwse atleet won. Maar nu zijn er allemaal Zeeuwse favorieten. En er vormt zich ook gelijk een kopgroep met alleen maar Zeeuwen. En achter hen een lint aan atleten over de vestingwallen langs de iconische bolen van Hulst. Een prachtig beeld. En dit zijn dan die 6 koplopers. Met links voorin Johannes Gebrselassie, Peter Biewega naast hem, Huub van Noorden, Martijn Blommaert. En hier achteraan de groep Ruben Martens en Danny Huibrechtse in het oranje. Hij won 3,5 jaar geleden de Kustmarathon. En samen gaan ze goed samenwerkend door de Klinkse bossen. Een mooi gedeelte van het parcours. En dan bij Heikamp besluit Gebrselassie er in zijn eentje vandoor te gaan. Hij heeft vorig jaar zijn debuut gemaakt op de marathonafstand. Dat deed hij in de Kustmarathon. Hij liep toen 3 uur en 31 minuten. Het is dus nogal gedurfd wat hij doet. En de andere 5 die laten hem ook maar even gaan. Hier met Peter Biewega. Achteraan Ruben Martens. En zo pakt Gebrselassie een gaatje van 25 seconden. Groter wordt het niet. En de achtervolgers vinden dat eigenlijk wel prima. Gebrselassie woont in Oost-Soeburg. Is eigenlijk meer een specialist op de wat kortere afstanden. En het is eigenlijk best verrassend dat hij vandaag meedoet aan deze marathon. Dan Huub van Noorden, de nummer 5 van vorig jaar. Moet als eerste echt afhaken. Tempo ligt te hoog. En hij besluit het zelf wat rustiger aan te doen. En hier een prachtig beeld van de kop van de wedstrijd. Net na Koewacht. Met Gebrselassie op ongeveer 20 seconden voor het achtervolgende viertal. Met Huibrechtse, Biewega, Blommaert en Martens. En die Martens moeten hier af. Het gaat te snel voor hem als we richting Axel lopen. En vooraan komt Gebrselassie in beeld. Biewega en Blommaert hebben hem bijna bijgehaald. Hebben ze toch verstandig gelopen. En goed bedacht om Gebrselassie even te laten gaan. Biewega is al bij hem. Blommaert moet hier ook even passen. Maar het gaatje blijft klein. En hier staat Rens Maljes langs de lijn. Is geblesseerd, was de nummer 2 van vorig jaar en die verzorgt nu Martijn Blommaert. Zijn loopmaatjes. En Biewega die laat dan Gebrselassie achter zich. Het is eerst een meter. En daarna groeit dat gaatje en hij gaat solo. We hebben dus een nieuwe koploper in de wedstrijd. De huisarts uit Middelburg werd al eens tweede in de marathon van Zeeuws-Vlaanderen en wil nu zijn naam wel een keer op die erelijst hebben. En het gaat goed tot nu toe. Dit zijn dan nog de achtervolgers, Gebrselassie en Blommaert. Bijna bij elkaar bij de Axelse Kreek. En in de verte een blauw stipje en dat is Biewega. En Huibrechtse is de nummer 4, maar weet dat de overwinning nog steeds tot de mogelijkheden behoort.
Blommert dan in de achtervolging op Biewega. Heeft Gebre Selassie achter zich gelaten. Bij het binnenlopen van Spui is het gaatje ongeveer 100 meter. Blommert kan zijn stadgenoot nog steeds zien. En dat is goed voor het moraal. Even de juiste kant opgestuurd. En dit is dan de nummer 3 in de wedstrijd. Huibrechtse heeft Gebre Selassie ingehaald. En het is ook nog 8 kilometer voor hem. Dan zijn we bij het haventje bij de Oteense Kreek. Blommert heeft Biewega nog steeds in het zicht. Hij weet dat de wedstrijd nog lang genoeg is om hem bij te halen. Deze Blommert die werd al eens tweede in een marathon. Dat was 5 maanden geleden in Spijkenisse. En dat was met een persoonlijk record van 2 uur, 28 minuten en 31 seconden. En misschien zit er wel een snellere tijd in vandaag, want het is windje mee richting Terneuzen. En dan komen we bij de Westerschelde en daar kan Blommert Biewega binnenhengelen. Waarbij Biewega het tempo er bijna uit is, heeft Blommert juist nog wel een mooie snelheid te pakken. Gaatje is nog maar 10 meter. En Biewega weet dat zijn concurrent eraan komt. En er waarschijnlijk ook hard overheen zal gaan. Hier gebeurt dat, iets wat je als marathonloper natuurlijk niet wil hebben. Je denkt hem te gaan winnen. Maar dan komt je concurrent langs je. En dan kan je ook niet meer aanhaken. Blommert loopt voor het González Running Team. En dat heeft een goede dag. Laatste aanmoedigingen hier. In de laatste kilometer. En dan weet hij dat hij gaat winnen. Een hele mooie dag voor Martijn Blommert. De basisschoolleraar uit Middelburg. Gaat hier een dik PR lopen. Haalt nog eens meer dan een halve minuut van zijn snelste tijd af. 55, een nieuw PR voor Martijn Blommert. En die is natuurlijk helemaal kapot. En dit is de nummer 2, Peter Biewega. Loopt ook een persoonlijk record. Haalt daar ongeveer 5 minuten vanaf. En ook Danny Huibrechtse komt op het podium. Hij finisht op ruim 4 minuten van winnaar Martijn Blommert. Ik kon niet harder voor mijn gevoel. Dus je probeert erbij, althans in het zicht te houden en te hopen dat hij wat inzakt. En af en toe kijk je achterom, maar op een gegeven moment, Danny zag ik niet meer. Dus toen wist ik wel van oké, ik word tweede en als Peter vandaag sterker is dan ik, dan is dat helemaal prima, weet je. Dan doet hij dat supergoed. Maar je begon er binnen te hengelen. Ja, uiteindelijk wel. En als je dan steeds dichterbij komt en dan maakt dat toch weer wat extra's los. Dan heb je blijkbaar toch nog ergens wat in je energie voorwaarts zitten. En dichterbij en dichterbij en eroverheen. En dan winnen. Fantastisch. Ja, en een PR. Ja, die had ik helemaal niet aan zien komen eigenlijk. Ik zag je net dat ik hier bij de finish kwam, toen zag ik vast dat ik er ruim nog 30 seconden afloop. Ja, ongelooflijk. Je ging voor de winst, het werd de winst. Het werd winst en een PR, ja. Bizar, echt bizar. Wat overkomt jou nou in die laatste kilometer? Gewoon benen die leeglopen. En toch net, ik ga er met 15 kilometer te gaan vandoor. Als ik dat met 10 of met 8 had gedaan, had ik het denk ik wel volgehouden. Maar ja, weet je, dat is schokken en je weet het niet. Nee. En verloren. En verloren, ja. Eindelijk dus weer eens een Zeeuwse winnaar bij de mannen. En ook bij de vrouwen zijn de Zeeuwen favoriet. Vorig jaar won Monique Verschuren. Zij is er dit jaar niet bij. En dus hebben de andere sterke Zeeuwse lopers volop kans. We pakken de vrouwenwedstrijd van de Marathon Zeeuws-Vlaanderen op de Wallen van Hulst. Na ongeveer 2 kilometer heeft Laura Kleinepier uit Middelburg al een aardige voorsprong te pakken. Ze zit verscholen in een groepje mannen die haar dan ook een beetje uit de wind houden. En dit is de nummer 2, Leonie Ton.
En die is al 6 keer op het podium gekomen bij de Marathon Zeeuws-Vlaanderen. En dan gaat hier voor haar 7e podiumplek. En dit is Meerte Overkamp uit Koudekerke. Zij loopt op een korte afstand op nummer 3. Terug naar Laura Kleinepier. Hier door Heikant. In de dorpjes worden alle deelnemers hartelijk verwelkomd. Even de straat oversteken. En dan zijn we terug bij Leonie Ton. Heeft 120 kilometer in Texel gelopen, een paar weken geleden nog. Is nog niet helemaal uit haar benen. En deze Meerte Overkamp heeft nog steeds een lekker tempo te pakken. Terug bij de kop van de wedstrijd met Laura Kleinepier. Vorig jaar rond deze tijd liep ze de marathon van Enschede. Daar liep ze een persoonlijk record in 2:56. En in de maanden daarna ging ze een beetje kwakkelen met blessures. Ze sloeg daarom ook de kustmarathon over. Maar nu is ze weer helemaal terug na een winter vol goede trainingen. En het is hier bij plek 2 en 3 een stuk spannender dan vooraan de wedstrijd. Kleinepier laat zich vandaag verrassen. Ze loopt de Marathon Zeeuws-Vlaanderen voor de eerste keer. Ze weet niet helemaal wat ze kan verwachten, maar tot nu toe gaat het heel erg goed. Ton is juist heel ervaren in deze marathon en weet precies hoe ze hem kan indelen. Vorig jaar werd ze al tweede en nu ligt ze ook op die tweede plek. En deze Overkamp die heeft 8 jaar geen marathon gelopen. Ze is 2 keer moeder geworden. En voor haar is het een hernieuwde kennismaking met deze klassieke afstand. En dan loopt Kleinepier onbedreigd de markt op. Het wordt haar eerste marathonzege in een hele mooie tijd. Heeft van start tot finish op kop gelopen. En finish hier net boven de 3 uur. 57 seconden gaan in de boeken als een supersnel. En Leonie Ton heeft zich gehandhaafd op de tweede plek. Finisht op ruim 11 minuten. En Meerte Overkamp wordt dan derde. Ze komt samen met haar kinderen over de finishlijn. En ze wordt dus derde bij haar eerste marathon na jaren, maar wel op ruime afstand van Laura Kleinepier. Je zag er eigenlijk heel de wedstrijd vrolijk en fris uit. Nou, dat was een beetje waar en ook een stukje wat minder waar, omdat het toch ook wel zwaar was. Maar goed, als je lacht, dan voel je minder pijn. Hoe ging het? Het ging boven verwachting. Ja, de wind was heel goed om te lopen. Ik vond het parcours prachtig. Ik had nog nooit gelopen hier en ik had geen idee wat ik kon verwachten. Nee, maar je kende het parcours ook helemaal niet. Nee, je kent het niet, nee. En dat is soms ook heel lekker, want dan weet je ook niet waar je nog het zwaar krijgt. Bij de kustmarathon ken ik ongeveer iedere centimeter, maar hier was het nieuw en dan loop je ook lekker onbevangen. Tweede, net zoals vorig jaar, hoe ging het? Ja goed, heel tevreden. Echt lekker gelopen. En ja, harder ging gewoon ook niet, dus dan moet je dat accepteren en ja, heel tevreden. Ja. En sneller dan vorig jaar, zei je al. Ja, volgens mij had ik toen 3:18 of zoiets. Dus nee... Maar ik heb niet naar tijd gekeken of positie, gewoon lekker lopen en genieten onderweg van het publiek en de omgeving. Ja, tevreden. Tot zover deze uitzending. De winnaars zijn bekend. Maar de Marathon Zeeuws-Vlaanderen is natuurlijk veel meer dan alleen maar die snelste lopers. En dus kun je vanavond op YouTube ook nog kijken naar een compilatie van de eerste dag. En morgen, als de wandelaars aan de beurt zijn, zijn we er weer bij. 's Ochtends vroeg al met een live blog en 's avonds ook weer met een compilatie op YouTube. Maandagavond zie je dan alle hoogtepunten op televisie. En morgen zijn we er ook nog eens met Omroep Zeeland Sport. Dan zie je samenvattingen van de omloop van de Braakman en van de voetbalwedstrijden van Hoek en Kloetingen. Volop sport dus bij Omroep Zeeland. Blijf het allemaal bekijken. Voor nu nog een hele mooie zaterdagavond.